hier zo wat van onder met je Boy, zuur. stap gewoon door, voet Maar voor voet. het is je neus, zeg. Allee, zit er weer aan, kom. Moe, op die bank? Ja. Oh, zeg. Pas op, zuur. Ai. Waar zie je maar totdat je zo wat zegt, dat zie Ai, je. ja, Dat allemaal zo rap naar mijn zuur, weet je dat? Oh, zeg. ja, het is goed, boy. Boy. Ja. Wat voor ik? Boy. Ja. Zit er al een schoon normaal. Goed, kijk, als ik wat je doet, dat we neer naar fronten vallen, hè, alsjeblieft. Dag, meneer. Ik ben Roodkapje. Wij zoeken aan. Jeffre. Het je een naas. Het je veel geld. Dan word ik nog wel verder zoeken. Dag, meneer. Ik ben Roodkapje. Och, dag, Berke. Berke. Het je naas. Roodkapje! Ja. Bekijk het dan. Kom ik eens zelf een stukje zitten en dit moet verdomme doen, vindt er niks in. Oh, Dan moest je zo maken, lekker een frigo, wat je daar open doet, dat licht door in mijn hand doet. wat zegt je, boy? Ja, ik weet het zelf, maar ik ben net in dit opzoeken, dat doe vindt er niks in. Hij trekt het terecht aan, het is gedaan. Ze nou gezegd wie te zeggen. Ja, de mensen weten dat je Roodkapje En ik ben de grootmoeder. Ja. En wat voor je? We worden al heel even lang in de Efteling. Ja. Is het waar? Ja, dat is wel. Ik ben de oudste van de hele Efteling. Als je niet in enkel vertrekt, zoeken we zo naar lieve bon in meespeelt. Lief, ja, maar geen gemakkelijke zuur. Oh, ze Zoals- huurt maar kreeg. Ze ziet maar half en haar taan staan zo los in haar mond dat ze nog geen pudding ermee kan knabbelen. Dat de mensen dat allemaal weten. Ja, boy. Die zijn vertrokken in de Efteling omdat ze door met een boel onttappen zijn en ontfermen. Ja. Dat was wel tijd, hè, boy. Maar nee, dan doe ik het als van de Margrethe op de moed. Ja. Ze hadden nu het zweet uit het papier bezat. En toen zei die van de Efteling, zei, oh maar, Suiter, als je wilt, Suiter, maken we er een nieuwe van. Ik zeg, doe het maar, mijn man, zeg, dan gaan we weer 14 dag op reis. Ja. We hebben onze vol bedien genomen, een Roodkapje. Ja, en ik wou zo geen een snotte Limburg. Ja. Ja, zeg, wat wie al niet allemaal uitgespookt hebben. En boy, Ja. ik ben begonnen door de buur gevaren. Ja. Ja. En met de rollator door het water. Ja. Die hebben ons al gaan bezeten Maar de nee, eerste joh. dag. Ja. Echt hoor. En toen kwam ze op je dag van onder de Mechelse heen te gaan. Ja. En toen begon de muziek. Doos de zeilen begost. Weet je wie door rondliep? August. En een wolf. In de Efteling zijn we lopen gegaan voor de wolf en door kwamen we om tegen. Maar ik zeggen dat we alleen niet toe het krijgen. Ja, maar alleen naast August. En die kinderen die zijn heel familie. Die hebben thuis in mijn leven zo'n balletten kunnen spelen. Oh, die heeft thuis het zonder onder nazen in gevlogen komen. Die heb ik toen opgevreten. 24 uur heb ik in deze pens geschreven. Weet je wat dat is? Op die kant zijn de gal, op die kant zijn de leer. En ik was bekend in een dikke derde maat. Toen kwam de Sarin. Ja, ja. De waterjager. Ja. Onze held. De war. Boy. Een nel. Yeah. Een vitzak. Oh, zeg dat. Boy. Je bent zeker vergeten dat die mij als klein mitsje de strokken heeft ingetrokken en dat ze krop in moest vaststaan. Hetzelfde geld had er nog een bad in de kurf gezet. Enfin, bij de wolven, dat zoet me zijn, want dat kwikt gelijk konijn. Maar nee, het huis, de hele Efteling is nog van vergeven. Ja. Dat is weer er worden drie werken, hè.
Ze moeten ze weten wat hebben die wol vandaan. Oh, die hadden weer slopen gaan. En dan dat zwaarder, Irma de Geest. Ja. Die had 7 kleingeest. Ja. 6 heeft die opgevreten. Maar 1 net. Daarom een tuin in de sproek. Ja. Ja. En dan denk je, Peter. Ja, Peter met zijn fluit. Peter en de wolf. Die heeft ook zijn bezeden gehad, hè? Ja. Oh, maar een man met een wolf heeft altijd bezeden. Ja. Ze dus. Moesten we dan weg? Ja. En hoe moesten wij, net een boy kwam op een goede dag. Ja, ik lees van alle dagen de kassie. Wat gaan ze doen voor een dag uit te krijgen, hoor. En ik lees de centraal. Alle dagen centraal in de kassie. Het was nog aan een folieton. Ze kon doen alle dagen voor. Ze moest denken dat je een thuis of familie ontwikkelt. Of matruskas. Ja. Ik zei centraal nog aan een jij. Ja, ik wou toch al zo langens nog die chaussee dan moet. Ja, ik wou weten wij dat door zo in zijn werk ging. Ja. Alleen ik bedoel, dat net stap afdoen, hè. Nee. Ik bedoel, dat ander werk. Ja. Het schint geven ze door avondcursus aan die matris. Ja. En zeg nou zelf, Lange Jan de Tol, je weet wel, die met een lange nak. Die zegt dat ik door talent vind. Ja, die moet je maar gaan luien. Wat denk je? Hè? Heb ik door zo net wat talent voor? Dus, wie vertrekken door van boven in de Mechelse even aan te komen? Maar dat was niet... Nou, lief kind, een bus moeten nemen, een staktaxi, een trambus. De trein. En de trein, ten is de affaire, wie worden bekend zo na van Nina Smoos. Ze zit trapper in Italië, als dat je van het noorden naar het zuiden. Ja, echt goed. En dan hebben we nog een schone man meegenomen en die Engels aan de vlieger afgezet. En Brussel ontrompen. Ja, ik doe de deur open voor bijna te loten, want dat duurt toch wel voordat hij uit die auto is. Wat urig. Bonke, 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 bonke. Ik dacht, daar gaat mijn plak toch. Wie zat er op de rijfpaal? Pannen met dat plafond geduwd en Maar niet om in een amplifon, die stond op 24 seconden binnenkwam. maar we zijn nog wel heen gegaan. Ik dacht, dat maken we nog mee. En waar? Ja, wie goed bedoel je? En wie lopen door rond. De eerste keer dat je zo weer Frans komt, ook helemaal gaan zo. Oh, dat is goed, hè. Heel zwart. En de kap op zijn kop, ze zegt super van deze gezicht. Ja. Oma, zei die tegen mij, ik dacht even wakker tegen. Oma, zei er wens je een snoepje. Dit is een pilletje, daar word je 25 jaar jonger van. Ik zei, je hebt er niks in te wezen. En hij is alle 2 tegelijk naar een man en ingestoken. Je had ze moeten zien. Oh, dat was er wel op de kermis. Heel de vliegplein reed zo. En ik heb zijn fles gepakt. Oh, ze was de weg van de kou. Die heeft ze mooi in de strukken gedaan. Ja, die heb ik gelegen. Onder een rabarberstrok. Oh, en ik zag nog overal van die beestjes staan. En daar stond te vol met champignons. Ik dacht, vandaag heb ik chance. Ik moet ze net zelf gaan plakken. Ik ga dan nog zo'n kurfje. En ik heb me door zo'n dikke champignon aangenomen. En die direct opgegeten. Zeg. Alles veranderde. Klevermond roos. Ik was al eens in Wonderland. En de prins op het wit paard kwam door alleen het roze paard. En de kleine dwergjes, die kwamen nog, maar die woorden zo groot, zo groot. En van toen af weet ik het zo. Ik weet alleen dat Sander dat en nogal pijn. En koppijn, hè, boy. Ja, ze er zinnen die weet die dag moeten nemen en hebben de was gedaan dan allemaal. We zijn nog net zo goed. Nee. Enfin, nou zit er weer de Zeilcentraal en dan was er weer de nachtzomer. Ik heb op de kubber gezien dat er zo'n rood caravan staat. Dat ging goed met ons bloes.
God zie eens vroeg. Ik zal het gaan zien onder vlakjes en een meter lang tertelen, hè, want ze weet dat ik nu ben. Tot strieën, hè. Servus. Zo is het, dat is natuurlijk alles om zo'n schindelijk te zijn, hè. Het ging nou wel niet over Kaatje, maar over Keetje, Tippel. Die zat al op de chaussee, dat moeder, hè. Het is niet een buksje, maar je wordt dat gewoon nu mee zingen, hè. Maar ja, doe het maar een bekkenmoedje. Ze leefde in de sloppen van het oude Amsterdam, waar nooit een zonnestraaltje haar venster binnenkwam. Gedreven door de armoede werd zij prostituee en voor een handvol centjes ging zij met ieder mee. Daarna was Keetje Tippel, omdat zij op de straat haar lichaam moest verkopen in het donker 's avonds laat. Ze leefde van de zonde, maar toch was zij niet slecht. Daarom kwam Keetje Tippel aan het eind nog goed terecht. Doe nog een couplet. Toen kwam er in haar leven een jonge blonde held. Hij hield wel veel van Keetje, maar meer hield hij van geld. Ze gaf hem al haar liefde, maar hij bleef haar niet trouw. Want hij zei tegen Keetje: ik neem een rijke vrouw. Haar naam was Keetje Tippel, omdat zij op de straat haar lichaam moest verkopen in het donker 's avonds laat. Ze leefde van de zonde, maar toch was zij niet slecht. Daarom kwam Keetje Tippel aan het eind nog goed terecht. Daarom kwam Keetje Tippel aan het eind nog goed terecht. Alleen nog studeren. Hi-ho, hi-ho, het werk is weer gedaan. Dan was het dan weer tot